Wat is dat op meneer? Kijk, laat ik niet zien wat het is straks. Meneer kan reageren zien wat is in die zakje, meneer. Ja, wow, oké, wacht. Ik ga voor meneer slaat, nee. Sorry jongman, ja. Paano ba dyan, Ik ga nog op, meneer. Paano doet die op, Maar op meneer ano weer. Nee, ik word mij, ik kom van de met jouw naam alsjeblieft man, en jouw ID-adres. Ay man, maar hoe kom je meneer ano dat? Als het niet wat regelaars is, kijk je me ook van jouw naam en van niet. At ik kom van jou op je system gesearch en zo zien ze, at ik ook kijk hoe ze je license zit. Ah, nee, fuck meneer. Nee, kijk je, nee, worry. Jongman, is dat wel mooi? Nee? Ja, meneer. Ik doe maar met weer. Zijn er weten die maar, zij moet al licentie om de drank in Zuid-Afrika. Hoeveel MT is het? Meneer, dat is niet nodig om te weten, meneer, maar... Maar uiteindelijk met job. Maar meneer, ik is ook naast meneer. Wat is dat? Ja, Ik heb ook naast dat. Ja, meneer, ik hier op eigenlijk. Oh, ik wil op. Ja, meneer. Kijk je, ik zie oh, wat hulle instuur. Is meneer een traffic of wat? Traffic kop voor die bieren. Wat wil vragen is, jouw naam, jouw fan. Voordat je uitkomt, zoek je jouw naam en van. Maar waarvoor nodig meneer nou dat voor? Oké, je gaat een pick-up call, ne? Meneer. Je gaat een pick-up call. Meneer. Je gaat een pick-up call. Muna die pick-up call. Meneer, kom met mijn party alsjeblieft, meneer. Oh, wat? Meneer, kom met mijn party alsjeblieft, meneer. Kijk, laat ik niet zien wat het is straks. Meneer kan reageren zien wat is in die zakje, meneer. Ik kan horen wat het is. Ja, wow, oké, wacht. Ik ga voor meneer slaat, nee.